Nou, hoi. Nou, we hebben een probleem. Of probleem, valt ik wel wat met. Maar we hopen dat je ons daar wat met helpen kan. En dat probleem, dat is dit ding. Dit schilderij. Nou, ik laat het direct nog wel even zien hoor. Maar dit schilderij, het probleem hiervan is, nou ja, de meeste schilderijen die in het boek staan, die hebben een titel. Alleen dit schilderij heeft als titel zonder titel. En dat komt door het volgende. Ik kreeg een foto opgestuurd van Boukje. En Boukje zei, hey, dit is een mooie foto van een goal en, op een ijsbaan. Nou, prachtig, mooi voor ijsbaan in de mooie tijd. Ik zei, ja, prachtig, mooi, daar maak ik een schilderij van. Ik had het schilderij klaar en ik vroeg Boukje van, waar is dit eigenlijk? Nou, daar had ze geen idee van. En dat wist ze niet meer. Nou, dat kan. Ik ben toen daar ook eens in die contraille geweest om te kijken van, waar is dit nou eigenlijk? Maar ik kon er ook niet achter komen. De vraag is, kun je ons ermee helpen? Wie van hem weet van waar deze ijsbaan loopt? Wat het plak is waar deze ijsbaan loopt? En we wouden graag dat je hem, als je hem het weet, een foto maken van een beetje hetzelfde aanzicht als van waar dat schilderij ook gemaakt is. En met het plaknaam erbij. En dat kun je hem opsturen naar info@tresor.nl. Nou, onder vermelding van ijsbaan in de mooie tijd, prijsvraag of zo wat, maak er maar wat van. info@tresor.nl. En dan de winnaar, de eerste die het goed heeft, die krijgt een paar mooie gesigneerde boeken toestuurd van ijsbaan in de mooie tijd. Nou, ik zal het even een keer zien laten. Misschien is er al direct bij hem een van hem die met een lichtje branden gaat. Nou, laat het weten. En niet dat het boek nou in één keer herdrukt wordt met die titel erbij, zover is het nog niet. Maar als je het weten, alsjeblieft. Succes. En tot de volgende keer. Goeie. Ja, hoi, hier ben ik nog even een kleine aanvulling. Als kleine hint. Even Boukje in de foto maakt. Ongeveer in de driehoek. Holwert, Bedaard, Dokkum. In die hoek moet je met zoeken. Nou, misschien hebben we er wat aan. Hey, bedankt. Hoi.